Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat loterijbazen nu wel een bankrekening kunnen openen. Dat heeft minister Charles Cooper van Financiën gisteren in het parlement gezegd. Lange tijd was het niet mogelijk voor Riveronang, ofwel bazen van loterijkantoren, nummerkantoren, om bankrekeningen te openen. Dat is nu wel geregeld, aldus Charles Cooper. Hij deed deze aankondiging tijdens een debat over het regeringsprogramma van het kabinet PISAS 3. Hij gaf ook aan dat alle docenten en alle werknemers van overheidsinstanties een lening kunnen krijgen tegen hetzelfde rentepercentage als ambtenaren. Dat is een mooie opsteker voor deze personen, aldus Cooper. Hij zegt dat het een belangrijke prestatie van deze regering is en ook dus dat Riveronang een rekening kunnen openen. Er was een proces waarbij banken hun voorstellen konden indienen. In dit geval reageerden 3 banken en uiteindelijk kwam Banco di Caribe als beste uit de bus. En hij noemt dit een belangrijke fase in de regering PISAS 3, waarbij hervorming, optimalisatie en duurzame groei voor het land centraal staan. Nader onderzoek naar een gevonden lichaam. Gisteren heeft de politie een lichaam aangetroffen en dat lag op de hoek van de Haitiweg en de Bahamasweg. Het lichaam lag in een tuin van een verlaten woning. De politie heeft een onderzoek gedaan en daaruit bleek dat het lichaam sporen van geweld vertoonde. In eerste instantie werd nog gedacht dat de man een natuurlijke dood was gestorven, maar dat blijkt niet het geval. Er werden verder een fiets, een tas met etenswaarde en persoonlijke bezittingen in beslag genomen. Het onderzoek in de zaak wordt voortgezet. Thomas Domhoff is de president van de Banco di Aruba. Op de eerste plaats gefeliciteerd. Gisteren werd Thomas Domhoff voorgesteld als de nieuwe president van de Centrale Bank van Aruba. En hij zal daar binnenkort aantreden. Het is een belangrijke beslissing. Thomas Domhoff, al 30 jaar actief in de financiële sector, afkomstig op Curaçao, zal de Centrale Bank van Aruba gaan leiden. En hij wordt daarmee de opvolger van Jane Simeleer, die in oktober 2025 de bank verliet. Volgens bronnen dicht bij de bank heeft de Raad van Commissarissen van de Arubaanse Centrale Bank een professioneel en apolitiek selectieproces gevolgd. Dat betekent dat het geen politieke benoeming is geweest, maar echt een benoeming op inhoud. En Domhoff lijkt gekozen of gebaseerd op inhoud, ervaring en bewezen prestaties, zo meldt de Extra. Opening Sonesta Resort Curaçao. Dat is vanochtend bekendgemaakt dat vandaag 1 april 2026 het 196 kamers stellende Sonesta Resort Curaçao wordt geopend. En dat is een grote stap. Sonesta is verheugd opnieuw een hotel toe te voegen in het Nederlands-Caribisch gebied. In de jaren 90 exporteerde het al hotels op Aruba, Bonaire en Curaçao. En ook in 2015, 2016 op Curaçao. Het Sonesta Resort was vooral voorheen bekend als Livingstone Jambil Beach Resort. En het biedt diverse accommodaties, waaronder villa's, appartementen en traditionele hotelkamers. Bonaire heeft een nieuw bestuur. Dat is verheugend nieuws, want daar zaten ze al enige tijd in een situatie waarbij er geen bestuurscollege was dat met op een meerderheid kon rekenen. Gisteren is duidelijk geworden dat de partijen UPB, MPB en de fractie Cerberi een coalitieakkoord hebben getekend. Daarmee lijkt Bonaire op weg naar meer bestuurlijke stabiliteit. Volgens Elvis Chinachou van de MPB richt het akkoord zich op maatschappelijke vraagstukken zoals de problemen rond de stortplaats, de verwachte sterke prijsstijgingen en de staat van de wegen op het eiland. Om dit mogelijk te maken zijn de 2 overgebleven gedeputeerden hebben gisteren hun ontslag ingediend. Daarbij gaat het om Clark Abraham en Peter Silberi. Anthony Weber had eerder al zijn ontslag ingediend. En daarmee werd een motie van wantrouwen overbodig en zal er tijdens een nieuwe spoedvergadering morgen de 3 nieuwe gedeputeerden worden benoemd. Terrein van Eric's ATV Adventures opgeruimd. Dat gebeurde gisteren nadat dat is eigenlijk het einde van een juridische strijd.
die in de loop van vorig jaar plaatsvond. Daarbij werd bepaald dat Eriks ATV Adventures niet langer op zijn terrein mocht blijven. Dat had de rechter bepaald en gisteren heeft een loader de laatste restanten van de installatie van het bedrijf van het terrein verwijderd. Er was al veel om te doen geweest omdat het een belangrijk bedrijf is voor het toerisme op Curaçao. Maar eerder werd al bekend dat Eriks ATV Adventures een overeenkomst had bereikt met de ontwikkelaars van Tierra del Mar Resort, Stonefield Properties en Prikici PV. En daarmee hebben ze een nieuw terrein gekregen en wordt het oude terrein dus voor andere zaken gebruikt. Dan was er nog een ongeluk met een gezin op een scooter. Gisteren vond dat plaats, gisteravond, op de weg van de Schottergat Noord en de Soevisandweg op die kruising. Reed een vrouw op een scooter met haar man en een kind. Ze raakte op een gegeven moment het macht over het stuur kwijt, knalde tegen de trottoir aan en de scooter viel. De man en het kind die waren licht gewond, maar de vrouw die moest naar het ziekenhuis worden gebracht omdat ze een verwonding aan haar been had opgelopen. Er was veel schrik omdat het natuurlijk over 3 mensen op een scooter ging, maar uiteindelijk viel de schade relatief mee. En daarmee gaan we even naar een break. We zijn zo terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Toen ik op zoek was naar een auto, heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng daar ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. We gaan verder met nieuws en we beginnen op Sint Maarten. Het parlement van Sint Maarten heeft vergaderd over de centrale bank. Zoals bekend heeft de Curaçaose minister-president Gilma Pik-Pisas laatst nog gevraagd aan het Curaçaose parlement om hierover te spreken. Het is een onderwerp omdat er volgens Pisas sprake is van een situatie die niet goed is voor de centrale bank. Er wordt tegen elkaar gewerkt in plaats dat samengewerkt. Hij heeft het over een crisis. Gisteren was duidelijk dat de minister van Financiën van Sint Maarten, Marinka Gums, ook laat weten dat zij pal staat voor het belang van Sint Maarten in deze crisis tussen Curaçao en Sint Maarten. Ze zei onder meer dat ze zich niet laat boeien. Wij laten ons niet opjagen, wij laten ons niet buitenspel zetten, wij laten ons niet intimideren. De regering heeft aangekondigd een taskforce voor een monetaire toekomst en de financiële stabiliteit op te richten om de opties van het land te evalueren te midden van onzekerheid rond de monetaire unie met Curaçao. De regering van Sint Maarten wacht niet tot gebeurtenissen ons inhalen. Wij nemen daadkrachtige stappen en daarbij zal onder meer gekeken worden wat de gevolgen zijn van een mogelijke ontbinding van de centrale bank en Curaçao en Sint Maarten. Die beslissing is dus niet genomen, maar Sint Maarten zegt wij stellen een commissie in om te kijken wat de mogelijke opties zijn voor de toekomst. Curaçao wil met het parlement bespreken hoe zij kijken tegenover deze crisis, waarbij bijvoorbeeld al lange tijd geen samenwerking is bij benoemingen en dat uiteindelijk in de hand van de rechters wordt gelaten. Politie moet ingrijpen bij dispuut. Dat gebeurde gisteren bij de Cerulora-weg. Daarbij waren mensen ruzie aan het maken en het gaat om een bewoner die een garage heeft bij zijn huis en meerdere voertuigen in het gebied heeft geparkeerd. Maar volgens de overheid moet dat terrein worden ontruimd omdat er een weg moet worden aangelegd die Babouquet met de Cerulora-weg verbindt. De man die wilde het niet verwijderen, maar uiteindelijk toen de politie kwam heeft hij beloofd dat hij binnenkort de voertuigen zal verwijderen in de komende dagen.
CTB reikt certificaten uit. Het gaat om 62 accommodaties en duitscholen. Die hebben de certificering Quality Assurance gekregen. En dat heeft het Curaçao Toerisme Board gedaan in samenwerking met het ministerie van Economische Ontwikkeling en het Curaçao Innovation and Technology Instituut. Er zijn in totaal 62 ondernemingen gecertificeerd aan bedrijven die het programma hebben afgerond. Het gaat om 40 accommodaties en 22 duikscholen. Het is een certificeringsprogramma dat is opgericht om het toeristisch aanbod van Curaçao aan de hoge normen op het gebied van kwaliteit, veiligheid en betrouwbaarheid te laten zijn. Nieuwe gulden is nu een jaar in omloop. Het was natuurlijk vorig jaar dat de nieuwe Caribische gulden inging. En we zijn er volgens mij aan gewend geraakt. De mensen die nog oude muntjes hebben, kunnen dat niet meer bij de commerciële banken doen. Maar wel tot en met 31 maart 2055. Dus u heeft nog even bij de centrale bank. In totaal is er nu ongeveer 77% van de oude bankbiljetten en munten omgewisseld. Dus dat betekent dat er nog veel oude bankbiljetten en munten zijn. Mensen die dat willen doen voor een bedrag onder 20.000 kunnen daarbij de centrale bank terecht. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want leden van de LGBTQ-gemeenschap hebben in Mexico-stad gemarcheerd om rechten te eisen en te protesteren voor de werkzaamheden, tegen werkzaamheden voor het WK. Het gaat om mensen die in Mexico-stad op de internationale dag van de transgender zichtbaarheid hebben gemarcheerd. Ze roepen op tot huisvesting, gezondheidszorg voor sekswerkers en een einde aan politie-intimidatie. Tegelijkertijd uiten ze kritiek op infrastructuurprojecten die verband houden met het WK. Afgelopen zaterdag hadden ook al demonstranten hier tegen gedemonstreerd. Toen hebben ze een voetbalwedstrijd op een belangrijke snelweg gehouden. Dat zorgde natuurlijk voor heel veel oponthoud. Maar de mensen wilden daarmee aandacht voor hun klachten. Onder meer een tekort aan woningen, water, openbaar vervoer en elektriciteit. En er wordt wel van alles gedaan voor het wereldkampioenschap, maar te weinig voor de mensen, aldus de demonstranten. Zij noemen het wereldkampioenschap van onteigening. En er werd ook een voetbalwedstrijd gehouden op de weg en dat zorgde dus voor de files. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens. Dag.